Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joert met mij één gast om de tafel. Het is een muzikant in hart en nieren. Kan regelmatig goede vliegen met bands. Hij houdt ook les en is er nou nog een hele roadie, begreep ik. Maar dat vertelt hij straks zelf maar even. Ik had over Max Mollema. Ik ken hem als drummer. Bennen in Columntje word ik wenachtig op het Jereveen. En ik vind het leuk dat je erbij bent. Best voor mij een beetje de jonge generatie muzikanten in deze provincie. Ja. Welkom trouwens. Leuk dat je er bent. Ja, leuk om hier te zijn. Ik vind het te gek. Voelt hij zelf nog een beetje jong trouwens? Want ik zet die model als een jonge muzikant. Ja, maar ik voel me hartstikke jong. Ik herken dat ik nog lang geen 80 ben. Dus ik heb nog wel even. Ja. Altijd droom voor het bestaan van een muzikant? Een muzikant weet ik niet precies. Wel altijd gewild om niet achter een bureau te zitten. Vroeger dacht ik nog wel eens aan cabaretier worden. Dat vond ik ook nog wel leuk. Of chef-kok leek me ook wel wat. Maar uiteindelijk werd het toch, ontdekte ik de muziek. En toen dacht ik van, hé, maar dit is te gek. En ja, sindsdien eigenlijk nooit achterom gekeken. Nee. Want het is onderdeel van de band die het helaas stopt, Electric Hollers. Ja. Dat was vast net in de eerste band, hoor. Nee, ik heb, nu moet ik heel diep graven. Nee, ik heb, mijn eerste bandje, dat heette de Band Zonder Sinaasappel. Dat was het middelbare school punkbandje waar ik in zat. Met Ramon Zandberg, die nu op Artes in Enschede studeert. En Victor Koopmans. Toen was ik 13, 14. En toen hebben we gewoon in het muziekhokje op school gewoon elke pauze gewoon vreselijk zitten meppen en vegen en knallen en zo. En dus dat was eigenlijk mijn eerste contact met de muziek. Ja. Toen D-Drive gestudeerd, allerlei bandjes gehad. Nog projectjes gedaan, ditjes, datjes. Maar niks wat echt van de grond kwam op de manier dat de Hollers dat deden. Nee. En toen kwam dat. En toen waren we ineens 6 jaar verder. Ja, ongelooflijk is dat, hè? Heel heftig. Ja. Want voor mij, de band is een beetje begon, maar ik het zou een beetje zitten. Wie het 10 idee om het in deze samenstelling zat te doen? Ik zat toen in mijn laatste jaar op D-Drive. En toen hadden we, Inge, Tim en ik hadden allemaal meegedaan aan de Blues Masterclass van Ruben Hoeken. Dus ik wist van het bestaan van Tim af. En ik zat natuurlijk met Inge zat ik op D-Drive. En op een gegeven moment zag ik een Facebook postje ergens in een van onze schoolgroepen van Theater de Harmonie zoekt nog bandjes om in de foyer te spelen bij het Bluesfestival. Wie heeft wat? En toen dacht ik eigenlijk van, leuk, weet je, klusje, even avondje bluesjes knallen. 30 euro in de bus en klaar, weet je wel. Dus ik had Inge een berichtje gestuurd en Tim van, zo en zo. Zullen we even wat doen of zo? En toen hebben we gerepeteerd, een paar keer. En dat was gewoon lekker, het speelde leuk. Maar toen stonden we op een gegeven moment op het podium. En toen dacht ik maar van, maar dit is leuk. Dit is heftig. Dat is echt dat is heel gek. Je kunt met elkaar in de repetitieruimte spelen. En dan klinkt het gewoon goed en dan is het hartstikke leuk. Maar zodra je dan met elkaar op het podium staat, dan komt er nog een laagje bovenop. Dan denk je van, oh shit. Maar dit moet ik in de gaten houden. Hier moet ik mee aan de slag. En zodoende. En 2 jaar getimmerd. Toen album uitgebracht, Jeroen erbij als manager. En daar ging het heen. Ja, hartstikke leuk. En van in je business zie je mij net alleen in Friesland, maar ik boeten de provincie op allerhande. Het wie net hier alleen de bluespodia. Je maar een heel bod oppikt, hè? Nee, we hebben ook inderdaad heel veel plekken gespeeld waar je ons niet per se zou verwachten. Inderdaad. En ook met wel succes. Niet voor 3 man en een barman, maar echt wel gewoon een stevige zaal. Ja. Leuk, vet. En waarom naar de jeugd? Wat ik zeg, Column. Ja. Daar is het al begonnen qua de eerste stapjes en zo wat heen? Ja, daar is het begonnen. Ik ben geboren in Leeuwarden. En toen woonde ik bij mijn ouders in Colum. Ben ik opgegroeid eigenlijk. Ja. In een
toch best wel heel Fries dorpje. En toch best wel, gewoon in de woorden, zeg maar. En altijd wat te doen en altijd lol en altijd een beetje gedoe en zo. Dus op de middelbare school gewoon met vrienden rondgehangen. En op een gegeven moment toch ook iets anders ontdekt dan zeg maar de opgevoerde brommers en ja, weet je, dus op een gegeven moment dacht ik van maar muziek is ook wel wat en toch iets meer in die grote steden en toch meer die cultuursector en dat bruisende. Dus dat heb ik toen ontdekt. Maar ik ga nog altijd ga ik graag terug naar Kolm om even gewoon mijn kop leeg te maken. Dat is hartstikke relaxed. Ja, want als het Justin Joel is, wat draaien die voor muziek? Wat stier je daarop? Bij mijn moeder in de auto stonden de nederpop-hits op. Frans-Duits en Frans Bauer en dat hoekje, zeg maar. Du hast het meisjong wel mij kregen, zeg maar. Ik heb dat heb ik meegekregen. En mijn vader, die was altijd wat meer van de wat stevigere dingen. Status Quo en die heeft mij op een gegeven moment ook geïntroduceerd met Triggerfinger. Dus mijn vader die was altijd wel van de stevigere dingen. Dus toen ik een drumstelletje kreeg, zei mijn vader ook van, hier heb je een Status Quo CD. En druk die maar in de CD-speler en ga maar meespelen. Dus zo is dat, dat kreeg ik van huis uit mee. Ja, en van daaruit wordt teruggegroeid naar de blues en de blues rock. Zou ik het wel een beetje zeggen? Ja, de Status Quo was echt mijn eerste contact met blues. Gewoon, 2 gitaren, drums, bas en gewoon gaan. Daar is het bij mij begonnen. En daarna kwam ook Eric Clapton en Buddy Guy, B.B. King. Toen kwamen die mannen allemaal voorbij. En op een gegeven moment ben ik ook wat afgesplitst naar wat hedendaagsere en wat complexere dingen. En ook op middelbare school in mijn bandje kreeg ik veel punkmuziek bij. Dus Green Day, Blink-182, Sum 41, dat soort dingen. Dus daar is allemaal een soort mengelmoes van gemaakt. En nu ben ik dit. Ja, drummer. Drummer. Hoe viel dat? Ik vind het heerlijk. Dus achteraan ontzettend veel herrie maken. Gewoon bijna in een soort warm bad van herrie glijden. Dat eigenlijk alles voorbij het randje van het podium is gewoon weg dan. En dat is heerlijk. Ja. Dat is echt fantastisch. Wat spelen ze thuis een prot? Best een prot om het ziekje en het prutsen. Maar dat bedoel ik op een goede manier. Gewoon, wat zit er in zo'n instrument? Wat kan ik er nog uithalen? Dat heb ik wel heel veel gedaan. Op het conservatorium vooral. Want daar word je natuurlijk vreselijk wordt er in je nek geheigd om gewoon en maar oefenen. Maar nu vind ik het lekker om gewoon op mijn televisie een serie aan te zetten en mijn oefenpetje erbij te pakken en gewoon mijn techniek te onderhouden. Oh, dat is voor je ontspanning. Dus dat ondertussen is nog wel te drummen, maar precies, ontspanning en gewoon de spieren loshouden en het spiergeheugen bijhouden vooral. Maar ik vind alleen muziek schrijven en in mijn eentje muziek maken, daar vind ik niks aan. Nee. Ik wil met mensen spelen. Ja, precies. Een groep. Meestal sociale interacties. Is maar. Ook al is dat met één iemand. Als ik maar gewoon iets geef en dat ik dan ook wat terugkrijg, zeg maar. Dan gaat het pas borrelen bij mij. Als ik in mijn eentje gewoon op een drumstel zit te slaan, dan denk ik van oké, dit is leuk. Maar dat doet het niet voor mij, zeg maar. Ja. Maar het cliché van de drummer die altijd zit te tikken met pontjes, kopjes en leppeltjes. Ja. Dat kijk ik op die los lid of net? Ja, absoluut. Ik mag het toch even weten. En wat vindt omjouwing daar altijd van? Want nou ja, op mijn... Worden die net helemaal horen dan of net? Nee, dat valt in de meest recente jaren valt het best wel mee. Maar op de middelbare school zit je in de puberteit en dan groeit je lichaam, dan heb je overal energie. Dus dan... Echt tijdens Engels en Frans en Duits en maatschappij leren en alles. Max, kun je alsjeblieft gewoon even ophouden? Hou een keer op, ja. En ik heb van mezelf had ik nooit door dat ik het deed. En dan dacht ik af en toe, dan deed ik het en dacht ik, oh, hey, dat klinkt best leuk. En dan ging ik daar wat mee door en dan, oh ja, shit, ik heb ook nog economie. Dat is ook zo. 21% BTW en dat is moeilijk. Dus het werd ook wel vrij snel duidelijk dat de klassieke leermethode niet helemaal voor mij weggelegd was. Even we beginnen oorlog nog niet weinig even hoe verder praten, want dat is mooi van dit oer. We kunnen er even voor zitten. Maar kun je nog herinneren dat die oergang van de begint als hobbyist, leuk muziek en lekker rammen. Wanneer kwam die oergang naar het idee van, je kijkt mijn bestaan wel eens van mij. Ik wil echt drummer worden. Dat is wat oors door een drumstel gaan, denk ik. Hè? Er kwam eigenlijk 2 momenten voor, denk ik. Het eerste moment was, toen kwam een goede vriend van mij, nu de toetsenist van Vangrail, Remco Hoogsteen. Toen was ik 15, denk ik, kwam hij in één keer
ergens eind april stond hij bij mij voor de deur. Toen zat ik bij hem op de middelbare school, maar had ik hem nog nooit echt gesproken. Dus nou, en ik ga de deur bellen, staat Remco daar. Ik zeg, hey Max, jij speelt drums toch? Ik zeg, ja. Oh ja, overmorgen is Koninginnedag. Zullen we gewoon de spullen op straat zetten en even gaan spelen? Ik zeg, ja, is goed joh, leuk. Dus wat repertoire uitgekozen, Jerry Lee Lewis en wat van die klassieke rock'n'roll dingen. Nou, de hele hijsa op straat gezet om 8 uur 's ochtends. En de marktkooplui allemaal kijken van, oh nee, daar heb je die, oh. Dit wordt een lange dag. Ja, precies. Dus hoedje ervoor, weet je wel. En de hele dag gewoon lekker gespeeld, lekker rachen. En nou, 2 jonge broekjes zaten daar, dus dat vond men hartstikke leuk. En we hadden ons goed opgesteld. We stonden zeg maar, hier was de kroeg, hier waren wij en hier was de feesttent. Nou, om 3 uur gaat de kroeg dicht. En dan loopt iedereen mooi voor ons langs naar de feesttent. Dus nou, dan gooien mensen briefjes van €20 erin, machtig. Dus dan, aan het eind van de dag hadden we €200 of zo opgehaald. En toen dacht ik van, hey, maar er zitten dus ook centjes in. En dat was dan eigenlijk dat. Dan dacht ik, nou, leuk zakcentje, hup, in de bus en weer verder. En ongeveer een jaar later had ik wat moeite op de middelbare school, om het zo maar te zeggen. Was ik een klas teruggezet, omdat ik de prestatie gewoon niet haalde. En toen ben ik wat gaan kijken van, mbo-opleidingen, is dat wat? En toen ben ik eigenlijk gewoon een soort impulsief een keer naar D-Drive gegaan op een open dag. En toen dacht ik van, maar dit is leuk, dit is wat. Maar nog steeds was dat een soort abstract idee voor mij, zeg maar, van, nou ja, dat zou kunnen. En toen zei mijn moeder tegen me van, ja, maar weet je, doe gewoon auditie. Weet je, als je aangenomen wordt en je wilt het alsnog niet, kun je gewoon nee zeggen. Maar gewoon, dan zie je nou of je het kan. Dus dan heb ik auditie gedaan als drummer. En toen speelde ik ook een beetje bas. Toen dacht ik van, oh, nou, doe ik dat ook wel gewoon. En toen was ik op beide instrumenten toelaatbaar. En toen dacht ik van, maar dit kan ik dus nu ook gewoon gaan doen. En dan hoef ik niet meer naar Frans. En dan hoef ik geen economie meer te doen. Maar dan kan ik dus gewoon muziek maken en krijg ik daar les in. En toen dacht ik van, weet je, wat heb ik te verliezen? Ik doe het gewoon. En toen eigenlijk in de eerste week op D-Drive dacht ik van, ja, dit is het. Ik wil niks anders meer. Dit is gewoon wat ik wil gaan doen. En dit ga ik doen. Maakt me niet uit wat het kost of wat ik ervoor moet doen. Maar dit gaan we doen. En 8 jaar later ben ik hier. Ja, wat een mooi verhaal. Gaan we straks op verder praten. We draaien muziek. We zetten nu uit met de Foo Fighters. Ja, toffe band. Dave Grohl, misschien Nirvana-achtergrond natuurlijk ook. De man is net volle sparren, want zijn drummer is Leslie verstoorn. Ja. En dan hadden ze kwartien Echo dat ze als Foo Fighters vertrokken in Zil. Ik weet nog net waar de opvolger wordt. Misschien gaat hij zelf wordt drummen. Dat zou zomaar eens kunnen. Ik weet het eerlijk zijn net. Maar wat spreekt die sabot on in de Foo Fighters? Ja, dat is vooral het... Kijk, ik vind de muziek vet, want ik hou van rockmuziek. Dat is iedereen die van rockmuziek houdt, die moet ook van de Foo Fighters houden. Dat is verplicht. Maar het is vooral hun attitude naar het muziek maken. En vooral ook alle heisa die daar omheen hangt. Vind ik fantastisch. Want je ziet ze zelden op een rode loper of bij de Emmys of whatever. Of met een pak aan. En het is nul capsones. Het is geen diva gedoe. Het is gewoon, ja, spelen. Leuk. Oh, voor 80.000 mensen? Cool. Doen we. Vet. En dat is waarom ik Dave Grohl ook zo'n voorbeeld vind. Omdat hij ook gewoon zegt van, ja, weet je, ik doe het omdat ik het leuk vind. En de muziek die ik maak, het is allemaal voor mij. En als je het wil luisteren, dan luister je het. En als je het niet wil luisteren, dan doe je het niet. Het is er, dus je kunt ermee doen wat je wil. En ik ben gewoon muziek aan het maken omdat ik het leuk vind. Niet omdat het moet van iemand anders. En dat het is een attitude, om het maar een populair te zeggen, die wel hoorsteert dus. Ja, gewoon, ik doe mijn ding. En dat mag je leuk vinden, maar dat mag je ook niet leuk vinden. Maar het zal me eigenlijk niet interesseren of je het leuk vindt of niet. Nee. Inpluggen en ervoor gaan dus. Ja, je doet het voor jezelf. En wat anderen de mensen van vinden is bijzaak. Ja, mooi. Ik snap hem wel. Foo Fighters. Wie hippen er mij? We beginnen terug met horen muziek. En dat komt hier uit Friesland bij. Captain Darling. Ja. Jan Tekstra. Onder andere. De man. Ja, viest? Ja, nou, het is... toch... eigenlijk, het is heel gek gebeurd allemaal. Maar ik heb op een of andere manier in mijn leven... heb ik van alle 4 leden van Captain Darling... in enig formaat les gehad. Dus ik heb een keer een songwriting workshop bij Jan Tekstra gevolgd. Ik heb op D-Drive les gehad van Ruben en Willow.
En ik heb jarenlang drumles gehad van Fokke, de drummer. Dus Fokke, die... Ja. Maar even Fokke de Jong, Haventoer. Fokke de Jong, ja. Willem de Beeld. Willem de Beeld, ja. En Ruben Mulder. Ruben Mulder, ja. Dat zei ik wel, dat ik ze staan gewoon lekker oldschool. Ik ken alle namen haast. Ja, precies. Maar goed, dat ben voor jou een fantastische muzikanten bij elkaar. Geweldig. Ongeëvenaard. Het is niet normaal. Ik hoorde, voornamelijk Willow hoorde ik spelen toen ik op D-Drive kwam. En dan dacht ik, man, wat gebeurt hier? En nu, 8 jaar later, hoorde ik hem laatst nog een keer spelen. En toen dacht ik, man, wat gebeurt hier? Dus daar bestaat ook nog steeds zo'n kloof tussen. Dat ik denk van, hoe kun je ooit zo'n fantastische muzikant worden? En dat heb ik met Fokke ook. En met Ruben ook. En met Jan ook. En Fokke, toen ik drumles van hem had, introduceerde mij aan Captain Darling. En toen dacht ik, oh, dit is te gek. Dit is wel geinig. Hoorde ik wat singeltjes en wat optredens en zo. En toen bracht ze dat album uit, Waiting for a Train. En die staat sindsdien gewoon op repeat in mijn Spotify-lijst. Dat is een ontzettend lekker album. Gewoon een heerlijk soort wegmijmer album. Gewoon als je in de bus zit of op de fiets, whatever, gewoon op je koptelefoon aan en je knipt in je vingers en je bent thuis. Zeg maar. En dan ben je 8 nummers verder. Dat is heerlijk. Fantastisch. 16 days have passed, my darling, since I left town. I bought myself a Volvo 2.5, the one that makes the good old sound. 16 Days van de band Captain Darling. En er zitten nog een muzikanten bij die wij... ik ben Noorderwien regelmatig hoe de vlier hebben. Maar de stem die mij duidelijk was, dus Jan Tekstra. Prachtige carrière had er gewoon. Songscrew onder ik voor Marco Borsato. Ja. Onder ik nog bij de Kast een tijdje een rol spelen. En Max Mollema, mijn gast van You Would Come. Maar deze prachtige platen hoor, die mij er zeker wezen. Hoe lustest doe je nou als muzikant? Want de eerkens gaan dan wel even op scherp, denk ik, of net? Ja, het is vooral... dit is dan een van die platen waarin ik juist niet luister als muzikant. En waarin het mij ook lukt om niet te luisteren als muzikant. Ik heb natuurlijk op mijn muziekopleiding geleerd van altijd aandachtig luisteren en analyseren. En dingen vooral ook een soort van in je brein uit elkaar trekken. En wat gebeurt er allemaal? En het lukt me juist hier om dat gewoon niet te doen. Om het gewoon een soort van over je heen te laten komen en het gewoon lekker te laten zijn wat het is. En dat heb ik niet met veel muziek. Nee, nou ja, en de meeste muzikanten, wat ik me heel goed voorstel kan, dat meestal, het is je professie, die kun vaak net meer normaal naar muziek luisteren. Want het is voor al dat galmpje hier, die zang zit daar te vollen, en et cetera, et cetera. Je gaat overal heel analytisch naar luisteren. Ja, maar dat kist dus wel aardig loslitten dus. Dat lukt mij, als ik muziek echt heel fijn vind, dan lukt het mij om dat los te laten. Ja. Het is een beetje hetzelfde verhaal als dat mijn vader heeft jarenlang in de horeca gewerkt. En die vindt het dus niet fijn om naar restaurants te gaan. Omdat hij dan gaat kijken hoe het logistiek allemaal gaat. En die ober heeft zijn overhemdje niet goed in zijn broek. En dus dat heb ik met muzikanten een beetje. Ja. Dat ik gewoon ga kijken en luisteren en een beetje... wat gebeurt daar? Wat doen die? En wat is dit allemaal? Dus, en doet je genot van muziek niet heel veel goed. Het woord opleiding valt al een paar keer bij die. Wat haast hij nou eigenlijk gewoon oorhouden? Wat muzikanten is altijd een beetje van wij leren nou eigenlijk. Hè? Is dat thuis op die zolderkamer, het klassieke beeld natuurlijk. Is dat mij oren muzikanten, dus daar inderdaad eens een keer mee op het podium stierst? Of binnen toch de opleidings die spakst, werd troost een soort basis krijgt? Nou, de basis moet je denk ik zelf doen. Talent gewoon? Nou, niet per se talent, maar gewoon, gewoon werken. Dus wat ik ook heb gedaan, ik heb eerst van mijn 13e tot aan mijn 16e, zeg maar. Op mijn 13e of zo ben ik begonnen. Gewoon op de zolderkamer, gewoon spelen. Doen. En op een gegeven moment dan komt daar een opleiding bij. En op zo'n opleiding krijg je mee hoe... jij trommelt nu wel leuk. Maar je hebt je polsen scheef. En weet je pink zit niet op je stok. Weet je, en je zit scheef. Dus het klinkt hartstikke leuk wat je doet. Maar als je nog 10 jaar zo doorgaat, dan kun je ophouden. Want dan is je rug kapot en je polsen. Ja. Dus techniek is een heel belangrijk ding. Wat je gewoon op een opleiding meekrijgt. En het is, aan het eind van de dag zit je gewoon met 20 mensen in een klas. Die allemaal dezelfde passie hebben als jij. En ook met mensen die hetzelfde instrument spelen als jij. En waar je dan toch ook niet met haat en nijd, maar wel een soort gevoel van competitie voelt. Van hey, shit,
man, die klasgenoot die speelt echt gewoon hartstikke lekker nu. Shit, nu moet ik ook aan de bak, weet je wel? Want anders gaan ze me voorbij. Dus, en dan creëer je bij jezelf ook drive om vooruit te gaan. Ja. En je haalt er een enorm netwerk uit. Want ik heb zeg maar 80% van de mensen met wie ik contact heb gehad op mijn muziekopleiding, heb ik nog steeds contact mee. En daar doe ik klusjes mee en dan die belt een keer van, hey, hoe gaat het? Zullen we een bakje koffie doen? Nou, ik heb ook nog een opnameklus voor je. Weet je, dus zo blijf je ook aan het werk. Ja. Dus de eerste 90% van een muzikant zijn, dat kun je prima thuis doen. Maar de laatste 10%, die is het belangrijkst. Daar heb je echt gewoon niet een opleiding, maar wel iemand voor nodig die het je leert. Ja. En dan Vind ik. echt, ja, precies. Nee, maar dan vreeg ik net. Ik ben echt de details dan. Maar hoe is dat met jou nou zelf les? Ja. Dat is eerst op een andere kant, hè? Ja, dat was even wennen toen ik dat ging doen. Toen ik dat echt serieus en beroepsmatig en professioneel ging doen. Want ik denk er altijd over na van hoe zou ik het zelf vroeger gehad willen hebben. Want ik heb van heel veel te gekke mensen les gehad. En ik heb ook wel les gehad op manieren waarvan ik dacht van, nou, is dit dan hoe het moet? Dus ik probeer altijd gewoon voorop te stellen van bij mijn leerlingen, zeker als die leerlingen jong zijn, van gewoon, we gaan eerst gewoon lol maken en een beetje lekker herrie maken en muziek maken en dan de rest komt dan wel. Weet je, ga eerst gewoon eens lekker knallen op dat drumstel en of dat dan goed of fout is, dat is bijzaak. Dat zien we dan wel. Ja. Vooral pret, Precies, ik probeer, gewoon leuk, bezig wezen. precies, ik probeer bij een leerling aan te wakkeren dat hij juist zelf denkt van, oké, dat is hartstikke leuk, maar ik wil nu meer. In plaats van dat ik zeg van, oké, je doet dit, maar je moet nu meer. Weet je, want zodra het je moet wordt, dan is de motivatie weg. Ja. En dan kun je net zo goed mee ophouden. Ja. Dus zo heb ik het altijd ervaren. Zodra iemand tegen mij zei van, je moet dit doen, ook al is het al iets waarvan ik in mijn hoofd al had van, ik wil dit doen. Zodra iemand zegt dat het moet, dan wil ik het niet meer. Nee. Dat is heel, heel vreemd. Ja, du hast te lang in de woorden, ben ik. Gewoon dwars en koppig dus. Ja, nou, dat geef ik eerlijk toe. Ik ben gewoon een beetje dwars. Ik wil het gewoon zelf bedenken. Laat me met rust. Weet je? En dat probeer ik bij mijn leerlingen ook een beetje op een gezonde manier erin te krijgen. Van, het gaat om wat jij nodig hebt. Het gaat niet om wat ik vind dat jij moet leren. Het gaat om wat jij als muzikant nodig hebt. Al ben je hobbymatige zolderkamermuzikant of wil je over 10 jaar in Ahoy staan. Dat maakt niet uit. Maar wat heb jij nodig? Ja. En er zijn natuurlijk wel dingen die je als docent gewoon mee moet geven. Zoals, weet je, oké, als je dan gaat drummen, nou, weet je, je stokken zo vast. En je maakt een hoek van 90 graden op je snare drum. En, weet je, en je zit rechtop. Want dat gaat gewoon om je fysieke gezondheid. Daar kun je geen bochtjes mee afsnijden. Dat moet gewoon goed zijn. Maar gewoon qua visie en wat wil je leren. Ja. Zeg maar. Ja. Dus die attitude probeer ik in het lesgeven een beetje vast te houden. Nou ja, het is echt een vak, hè. Maar geduld houden, maar communiceren kunnen. Maar vooral in dit geval vaak jonge mensen neem ik gewoon. Wat ik neem aan, dat vooral jonge mensen les juist of is het van alle tijden eigenlijk? Even kijken, de jongste leerling die ik ooit heb gehad was 4. En de oudste die ik ooit les heb gegeven was 48 of zo. Dus dat is een breed spectrum. Maar de meeste lessen die ik geef zijn aan zeg maar jonge tieners. Dus zeg maar van 11 tot en met 14, 15. Ja. En dat vind ik ook een doelgroep die echt ontzettend leuk is om les te geven. Want dan krijg je ook op een gegeven moment, als je dingen zegt, dan krijg je ook dingen terug. En dat is geweldig. En soms zit er een beetje een attitude in. En dan heb je een soort mini-discussie. En dat vind ik heerlijk. Want dan heeft een leerling ook ineens een identiteit. Weet je dan, oh, je bent ook gewoon een mens met meningen en een visie en zo. Te gek. Ja. En dan mag ik me daarmee bemoeien. Zeg maar. Dan mag ik jouw dingen leren. Dat vind ik echt... Dat raakt me soms ook wel. Dat ik denk van, auw. Dat ik dit mag doen. Zeg maar. Welke drummer had hij toen jong wierst? Even los van die opleiding. En dat is natuurlijk een programmation kan. Maar welke drummer had hij... Ja, ik vind inspiratie altijd zo'n ongrijpbaar woord. Maar waar pakte die? Dan steeds, wauw, die had iets. Al is maar uitstraling. Dat waren Mario Goossens en John Bonham. Mario Goossens van Triggerfinger en John Bonham van Led Zeppelin. Ja. Gewoon gasten die achter zo'n kit gaan zitten en het gewoon... Dat je gewoon met bewondering kijkt van dat ding niet kapot gaat, joh. Gewoon keihard rammen. Zo ontzettend hard. Maar toch als je kijkt ook zo ontzettend verfijnd. Want je ziet, als je naar Mario Goossens kijkt, het veegt en het slaat en het mapt en het haar en zweet en alles. Maar als je dan naar de vingers kijkt, dan zie je wel gewoon keurig de techniek doorgaan en zo. En dat heb je bij John Bonham nog meer.
Die gast had gewoon zijn techniek zo goed onder controle. Dat hij gewoon... Dat ging gewoon automatisch. En dan kon je gewoon... Voor de rest kon je helemaal losgaan. En gewoon dat je uit zo'n drumstel, zo'n simpel ding, zo'n gigantische sound kunt halen. Het is onwaarschijnlijk. Ja, wat leer weer in drum. Ik show wel eens drummers en met name ik ben een kind van de jaren 80 eigenlijk. Mm-hmm. En dat wie ik de White Snakes van die tijd. Mm-hmm. En die hier dan als moorden, al die drummers. De drumstel moest heel grut. Gigantische bouwwerken. Fantastisch om naar te zien. Maar dat maakt het nog net een goede drummer. Hè? Nee, spulletjes maken niet de man. Nee. Kijk, ik heb een hele simpele filosofie over drums. Je moet weinig drums hebben. Weinig individuele trommels. Aan 5 heb je genoeg. Gewoon kick, snare, tom, floor. De basis eigenlijk? De basis, ja. Alleen die drums zelf, die moeten wel heel groot zijn. Dus gewoon zo'n rektom voor je, zo groot als je eigen hoofd. En gewoon, het moet allemaal groot en lomp en log en gewoon mappen. Zo hoort het. Want compromis is hartstikke saai. Dus het moet gewoon knallen. Ja. Het moet gewoon gigantisch zijn. En of dat nou een of ander afgedankt ding uit de jaren 90 is, wat met vellen die er al 10 jaar op zitten. Of dat is de grootste spiksplinternieuwe Ludwig die net uit de fabriek komt. Dat maakt niet uit. Als je zelf kunt spelen en je zelf wilt spelen, dan klinkt het goed. Dus gewoon, maakt niet uit wat voor kit je hebt. Gewoon gaan zitten, mappen, vegen. Geen compromis, gewoon gas. Dat hoort erbij. Dan neemt het te leven. Triggerfinger, geef ik wat van draaien. Had je live jongen? Was bij Triggerfinger een beetje onder de kan staan dat het eigen op die drummer hast. Ja. Dan ben ze maar met hun treien, dus daar had er meestal redelijk zicht op. Maar dat is ook een man die live misschien helemaal analyseert of net? Analyseren niet per se. Maar wel... Triggerfinger was wel de eerste band waarbij ik het verschil tussen album en live ontdekte. Mijn vader had mij wel Triggerfinger dingen laten horen. En toen dacht ik van, dat is leuk. Lekkere muziek, weet je, dat klinkt goed. En ik had al wel op mijn zolderkamertje met mijn koptelefoontje wat meegespeeld en zo. En toen nam mijn vader mij mee naar... toen de tijd heette dat volgens mij De Wereld Draait Buiten. Dat was het festivalletje van De Wereld Draait Door toen. En daar speelde Triggerfinger. En die speelde hun eerste noot. En toen dacht ik van... Wat gebeurt hier? Weet je, dan hoor je zo'n bassdrum, die hoor je niet alleen, maar die voel je ook gewoon in je maag. Weet je? En toen dacht ik van, wow, wat gebeurt hier? En toen was ik wel wakker voor Triggerfinger, zeg maar. Dus, en ja, dan ga je kijken naar zo'n drummer en dan denk je, wow. Dan denk je, de eerste 3 nummers denk je, wat gebeurt hier? En dan na 4 nummers begin je het te begrijpen en dan denk je, dat doet hij zo. En dan ga je naar huis en dan ga je direct achter je drumstel zitten en dan ga je het oefenen en zo. En dat is dan helemaal niks. Dus toen heeft mijn vader later een boek van Mario Goossens voor mij gekocht met al zijn drumpartijen erin. En die heb ik vrij heftig gestudeerd. En nu, als Triggerfinger weer bij elkaar komt en Goossens breekt zijn been, dan Ruben, dan mag je mij bellen hoor. Dat is goed. Dat vind ik best. Dat is prima. Nou, we hebben je les nog hoor, dus bij jou het even erop. We hebben goed. Ja, iets nice. Ik bedoel, ik herinner ook al een tijdje mij, maar soms dan juist denk ik, hey, dat is voor mij nice. Ik heb me nooit beseft dat er boeken binnen waarin beschreven binnen de drumpartijen van, in dit geval een drummer van Triggerfinger. Bij een gitaar is het akkoord optekenen. Mm-hmm. Bij een viool snap ik is het mooie. Maar hoe werkt dat bij een drumboek dan? Nou, dat is in principe heel eenvoudig. Dus leg mij dat uit. Er is gewoon een drumnotenschrift. Waar je op de notenbalk, als je bovenaan een paar kruisjes zet, dat zijn hi-hat slagen. Onderaan, helemaal onderaan zit een bassdrum. Dat is de drumtaal als het ware. Ja, dat is drumnotatie inderdaad. Op dezelfde manier dat je een viool zou noteren, is dat met een paar andere regeltjes, doe je dat voor drums ook. En ik ben daar zelf nooit een heel groot fan van geweest. Want ik ben heel erg audio-minded ingesteld. Want ik wil dingen horen. Want ik kan ook bijvoorbeeld op het conservatorium, dan kreeg ik drumpartijen voor me. En dan las ik het en dacht ik, geen idee. En dan speelde iemand het 1 keer voor en dan dacht ik, is het dat? Dus zo kijk ik er tegenaan. Maar nee, drums kun je opschrijven, dat kun je noteren. Ja. Dat kan. Dat is niet heel moeilijk. Ik kan het je uitleggen, maar dan heb ik papier en een whiteboard nodig. Maar ik ben voorlopig alleen presentator en doe de drummer. Ja, dat is goed. Dat gibt wel draaien trouwens. Triggerfinger en First Taste.
Lekker. Triggerfinger en First Taste. Te gekke band trouwens. En kiede hier dat Ruben Blokje Leslie nog te gast weer. Dat weer met zijn solo project. Maar als band spreekt hij mij zeer roen. Ik mijn gast, Joert, Max Mollema. Drummer van een band die er helaas mee stopt. Electric Hollers. Maar hij geeft gewoon mooi trots muzikant. Dus daar ben ik wel hartstikke blij mee. Max, een hoe die toch, want we hier doet dus D-Drive. Dat is een middelbare opleiding. En conservatorium. Hoe groot weer het contrast tussen die beide opleidingen? Want laten we eerlijk wezen, het conservatorium dat is toch heel erg op detail, op theorie. En dat is wel even van een ander niveautje, hè? Ja, ik merkte eigenlijk in wat je zegt, D-Drive is een mbo-opleiding. Niks mis mee, maar een oren insteek, hè? Ja, dus dat is een werkopleiding, om het zo maar te zeggen. En het conservatorium is toch meer een wat academischere opleiding. En ik merkte dat ik qua spelen en muziektheorie kon ik best wel oké doorstromen. Dus een soort van het niveau jaar 3 D-Drive naar jaar 1 conservatorium. Dat sloot voor mij heel mooi aan. Maar het was wel, ik moest wel wennen aan de conservatoriumcultuur, om het zo maar te zeggen. Want ik was gewend om van, weet je, bandje in een hok met elkaar 4 uur achter elkaar gewoon knallen. Weet je, en daar zijn repetities een uur. Dus dan moet je echt gewoon, om het zo maar te zeggen, je shit voor elkaar hebben. Dat je gewoon, want als jij dan foutjes gaat maken en de rest heeft allemaal zijn dingen goed, dan ben jij de lul. Dus want dan heb jij het niet voor elkaar. Dus daar moest ik wel aan wennen. Een beetje de cultuur van echt presteren in plaats van samen werken. Dus voordat je de repetitieruimte inkomt, eigenlijk alles al goed hebben. Daar moest ik een beetje aan wennen. En ook, het blijft een hbo-opleiding, dus een scriptie en een onderzoek. Daar had ik een beetje moeite mee. Dus de hbo-dingen en het academische, dat vond ik wel lastig. En dat maakt ook dat ik D-Drive en het conservatorium eigenlijk niet kan vergelijken. Omdat het zo ontzettend anders is. Maar ja, het aantal dingen kon ik heel makkelijk in doorstromen. De dingen die ertoe deden, zeg maar. Dus het spelen, muziektheorie, samenspel, dat soort dingen. Daar kon ik gewoon eigenlijk in één keer in door. Maar het academische en de conservatoriumcultuur had ik moeite mee. Is het voor die besteden als muzikant wel heel belangrijk geweest dat het conservatorium die een hart? Want ik kan me voorstellen dat qua status, als sessiemuzikant bijvoorbeeld, of dat het vregen is voor bepaalde klussen, dat zo'n conservatorium, dat zei van nou, dat heb ik niet. En dat wel belangrijk is voor een carrière. Of hield dat net zo bot in de muziek? Hoe zit dat eigenlijk? Nou, status zou ik het niet willen noemen. De enige manier waarop het feit dat ik een diploma heb echt uit heeft gemaakt, is in het lesgeven. Omdat ik nu ook niet in dienst ben, maar wel als ZZP'er een samenwerkingscontract heb. Met bijvoorbeeld Opus 3 in Dokkum, een muziekschool. Ik kon toen wel zeggen van, hey jongens, ik heb een diploma. Ik heb een diploma, ik heb hiervoor gestudeerd. Er is bewijs dat ik ook dit op enige manier kan. En dus dat gaf de muziekschool dan wel een extra stukje vertrouwen in het feit dat ik het kon. Zeg maar. En dat geeft je als muzikant, als je een diploma hebt, geeft je ook iets meer onderhandelingskracht als het gaat om je tarieven. Want als studerend muzikant kun je niet de fee vragen die je als afgestudeerd conservatorium muzikant vraagt. Want dan kun je wel gewoon bewijzen, hey jongens, ik heb 5 jaar gestudeerd. Ik heb mijn ding gedaan, ik heb ervoor gewerkt. Dus dan moet er ook wat tegenover staan als ik voor jullie aan het werk ga. En in die zin heb ik er wel wat aan gehad. En in de zin dat ik er een heel groot netwerk uit heb gehaald. En dat ik gewoon 5 jaar lang hartstikke veel lol heb gemaakt. Dat is ook niet heel onbelangrijk. Lekker nog, muziekmeidje. Precies, ja. Dus een netwerk is heel nuttig. Maar ik ben nog steeds er heilig van overtuigd dat je geen opleiding echt nodig hebt om een goede muzikant te worden. Kijk, maar bijvoorbeeld, daar hadden we het al over Dave Grohl. Die heeft nooit een les gehad, maar een fantastische muzikant. Ja. En dat is puur talent dus. En doorzettingsvermogen. Vooral doorzettingsvermogen, inderdaad. Ik vind talent vind ik een vreemd concept. Want er is wel eens tegen mij gezegd na een show van, hey, god jongen, wat heb jij een talent? En dat moet dan een compliment zijn. Maar dan denk ik van, nee, ik heb dit allemaal zelf gedaan. Weet je? Ik heb het verwerken. Ik heb hier keihard voor gewerkt. Ja. Dus het is me niet, weet je, de gebraden duiven vliegen me niet in mijn mond. Ik heb hier hard voor gewerkt. Dus in die zin vind ik talent altijd een beetje blijf ik altijd een beetje vanaf. Ook bij mijn eigen leerlingen. Ja. Het woord aanleggen snap ik wel. Dat je dingen wat sneller oppakt.
Maar talent vind ik een beetje... Daar blijf ik vanaf. Zeg maar. We zetten tussen aanhalingstekens. Talent. You got a deal. Goed. Bonham, Led Zeppelin, Triggerfinger, Have It On Horn. We zetten nu bij de Foo Fighters. En dan komt mijn muzieklistje aan. En dan kom ik daar Hans Zimmer zien. Prachtig, ja? Maakt het filmmuziek. Heel wat anders dus. Want Hans Zimmer is iets van een andere orde. Of misschien ook wel net als Dave Grohl. Liek het mij. Maar toekomst ermee aan. Waarom eigenlijk? Ja, Hans Zimmer is filmcomponist. Voor de mensen die het niet weten. En heeft een echt een gigantische lijst aan films. Heeft hij de soundtrack voor gemaakt. En wat ik het mooi vind aan Hans Zimmer is dat je... Als je een soundtrack ergens voor schrijft, is dat een film of een serie of een game, whatever, dan ben je dienstbaar aan het verhaal wat verteld wordt. Maar toch kun je altijd horen dat het Hans Zimmer is. En dat dus hoe hij zich een soort van dienstbaar maakt aan een groter verhaal, maar toch zijn individualiteit erin houdt, dat vind ik heel knap. Dat is vakmanschap? Dat is vakmanschap, maar ook een stukje gewoon eigenzinnigheid. Want hij weet ook donders goed dat hij Hans Zimmer is, om het zo maar te zeggen. Dus hij heeft gewoon nu zijn eigen stempel en zijn eigen sound ook. En daarom komen mensen ook bij hem. Maar ja, het is heel, heel eigenzinnig en ontzettend mooi ook. En ik heb hem in maart 22 heb ik hem live gezien met mijn vader in de Ziggo Dome. En je weet niet wat je hoort. Het is niet normaal. Ook van, je krijgt de tranen ook in je ogen van soundtracks van films die je niet eens gezien hebt. Dat je denkt van, hoe kan dat? Want ik kan heel goed snappen als je dan een film gekeken hebt en je hoort een soundtrack uit een emotionele scène, dat je dan dat beeld erin terugkrijgt. Maar ook van dingen die je dus nooit hebt gezien, denk je van, wauw, dit is prachtig. Ja. Ik ga naar huis en ik ga direct die film kijken. Weet je wel? Dus dat vind ik echt heel mooi. Dat muziek die gemaakt is als om dienstbaar te zijn aan iets anders, nog steeds op zichzelf gewoon ontzettend mooi kan zijn. Dat vind ik heel interessant. Een live-opname van Hans Zimmer, Chevalier de Sangreal. Laat ik het goed uitspreken in ieder geval. Een live-opname vanuit Praag. Het staat op het muzieklistje van Max Mollema. Die onder de plaat trouwens ook bekende dat dit ook een gedeelde favoriet met die en die heid is. Hè? Het wordt Heids vader, valt een paar keer. Dat hij een muzikale maat van die worden. Hoe werkt dat eigenlijk bij hem thuis? Nou, mijn pa is een van mijn beste kameraden, ja. En is ook de man die mij soort van heel erg gestimuleerd heeft om ook muzikant te worden. En om ook een goede muzikant te worden. Want kijk, mijn moeder heeft mij altijd gesteund in de manier van, hey, je moet gewoon doen waar je blij van wordt. En weet je moet, als je gelukkig wordt, je kunt liever arm en gelukkig zijn dan rijk en ongelukkig. Op die manier heeft mijn moeder mij altijd gesteund. Maar mijn vader was degene die altijd zei van, jongen, kom op. Weet je, tempo maken en gas. Weet je, slapen kan later wel. Dus mijn vader heeft mij een soort van altijd een beetje achter de broek gezeten. Ja, meid je er iets van? Ja, van kom op, als je het doet, moet je zorgen dat je het goed doet. Ja. Dus je mag best een muzikant worden, maar dan moet je ook een goede muzikant worden. Ja, precies. Ja. En doe in ieder geval in best. Ja, precies. Ja. En dus ik wil, er mogen ook best dingen mislukken. Maar als je maar wel kunt zeggen van dat je er alles aan gedaan hebt. Ja, ja. En dat heb ik geprobeerd om te doen. Gewoon altijd vol 100%. Had je dat gevoel bij de Electric Hollers? Van ik had er alles aan dienen. Ja. Het weer een mooi avontuur en nou eindigt het? Ja, dat is wel. Ja, het is niet dat ik. Kijk, ik heb natuurlijk wel. We stoppen, soort van. Ja, we stoppen. Dus er zijn nog wel dingen die ik had willen doen. Maar ik heb 0 gedachtes van. Als ik dit nou maar had gedaan, dan hadden we misschien doorgekund. Dat heb ik niet. Ik heb gewoon mijn ding gedaan. We hebben, denk wel 150 shows gespeeld. En of we nou in spreekwoordelijk Café de Bronzen Emmer staan of op het podium van Iduna als voorprogramma van 10 Years After. We hebben altijd hetzelfde gespeeld. Dus de hoeveelheid publiek of de locatie is nooit een factor geweest in hoe we hebben gespeeld. Het is altijd voor de volle 100%. Ja. Daar ben ik oprecht wel heel erg trots op.
Maar dan ga je intussen de beste treden met de hele band aan tafel zitten. Je bent alle drie enorme liefhebbers. Je bent drie jonge mensen. En ik denk toch, en dan begin ik steeds een beetje hoor, dat Electric Hollis voor je eigenlijk de eerste ervaring was dat er iets met succes weer. Ja. En dat delen je met je trein. Hoe moeilijk is het dan om dan weer terug te gaan? Of jet dit gewoon bij het leven van een muzikant? Kijk, op een gegeven moment hebben we het besluit genomen van hey, we gaan stoppen. Ja. Nou, toen waren mijn ouders toevallig op vakantie. Dus toen heb ik een lekker flesje whisky gekocht. En heb ik mezelf toegestaan om een weekje gewoon even te zitten sikkeneuren, zeg maar. Ben ik een weekje verdrietig chagrijnig geweest. En toen heb ik gezegd van oké, nou, we hebben nog x aantal shows staan. En die gaan we gewoon knallen en we gaan gewoon lol maken. Want ik vind bezig zijn met wat had kunnen zijn, vind ik een stuk minder interessant dan bezig zijn met wat er nog gaat komen. Dus dat vind ik veel belangrijker. Dus ik dacht gewoon lekker knallen, lol maken. En dan houdt het op een gegeven moment een keer op. En dus 27 januari is onze afscheidsshow. Maar op 28 januari, weet je, dan gaat de wekker ook gewoon weer. Dan moet ik ook gewoon de hond weer uitlaten. Bij wijze van, weet je, dus het gaat ook wel weer door. Ja. Dus aan de ene kant is het natuurlijk jammer dat we stoppen. Want ik vond het hartstikke leuk. Maar, weet je, kijk, Electric Hollis hoort bij mijn identiteit. Maar het is niet alles wat ik ben. Nee. Dus ik heb genoeg andere dingen die ik ook kan gaan doen nu. Ja. Alleen, wat ik al zei, je mag alle trein dit mij maken op een leeftijd. Dat is wat oors als de gevestigde jongen best 50 plus. En dan stik, nou, dit was mijn 10e beentje. Nou, ik ga wel naar de 11e. Ja. Dit is van je jeugd, van je puberteit. Een enorme bepalende tijd, had ik het idee. Hè? Absoluut, ja. Het is een hele goede... Voor mij ook in... mijn tijd met Electric Hollis liep eigenlijk parallel aan mijn tijd op het conservatorium. En daar heb ik op het conservatorium ook in mijn ontwikkeling ontzettend veel aan gehad. Want ik zat op het conservatorium met ontzettend getalenteerde muzikanten. Maar met ontzettend goede muzikanten die gewoon meester waren over hun eigen instrument, maar die nog nooit op een podium hadden gestaan. Nee, en je hebt hier gewoon succes. Je bent geweld. Precies. En ik zat elke maandag tot en met vrijdag zat ik in de banken. Ja. Maar ik stond vrijdagavond en zaterdagavond stond ik wel altijd op het podium. Nou ja, en je bent zo'n bandje en dat gebeurt net zo vaak. En daarom heb ik het ook wat uitpikt. Zeker in zo'n provincie Friesland gebeurt net zo vaak dat er een enorme beurs om een band omhing. Zo dan staat er zo'n bandje op. Ja. Dan aan de linkerkant, de rechterkant en aan de ene kant uit Ljout en hoor het Jervin. Dat er al in het maar dan hey, er gebeurt iets. Ja. En het liep mij hartstikke leuk om daar als muzikant is onderdeel van best. Hè? Ja, ik zag dat vooral, zal ik heel eerlijk zijn, het was wel mijn band. Maar het was wel onze frontman Tim die het... Kijk, we zijn allemaal goede muzikanten. Maar het is... toen ik voor het eerst met Tim op het podium stond en hem voor het eerst op zijn knieën zag zakken en zich volledig daaraan over zag geven, toen dacht ik van... Wauw, dat ik dit mag doen, weet je wel? Dus het heeft voor mij wel altijd als een soort privilege gevoeld dat het mag. Electric Hollis voelde voor mij altijd van ik mag spelen. Het heeft nooit gevoeld van ik moet spelen. Het is nooit werk geweest. Dus ik ben altijd ontzettend dankbaar geweest ook voor dat. Wauw. Ja. Dan stap je een podium op en dan staan daar op Waterpop in Wateringen staan daar dan 4.500 man. En die gaan naar mij kijken. Ja. Of nou, die gaan naar Tim kijken terwijl ik daarachter zit. Maar, maar het is je band, je muziek. Het is ons ding. Dus wauw, het is toch niet normaal. Komen ze allemaal voor ons? Komen ze naar ons kijken? Bizar. Geweldig. En dat komt vast ook wel weer met iets anders. Ja, nou ja, leef daar voor het maar even nog aan. Wat best van doel het komende jaar? Best op het lesje aan? Ja. En verder? Nou, ik ben toevallig... Ben ik aangesloten bij de band Dan and the Middlemen. Dat is een band uit Groningen. Die gaan met mij nu gaan we proberen, zeg maar, of het leuk is. En dus daar ga ik nu wat tijd in steken. Wat voor soort muziek hast het dan? Een beetje alt-rock noemen ze het zelf. Dus een beetje stoner rock. Een steviger werk. 2 gitaren, drums, bas, zang. En dat is ontzettend vet. En 2 maart hebben zij een show in Simplon in Groningen. En ze hebben gevraagd van, hey, wil jij die met ons doen? En dan na die show kijken we of het een ding blijft. Ja. Of het vet is. En, dus dat is wat nieuws. En dus ik kreeg een mailtje met allemaal liedjes erin. Met 12 nummers of zo. En dan dacht ik, oh ja, dingen instuderen. Dat is te gek. Ja. Leuk. Ja. Nieuwe dingen. Spannend. Huiswerk, precies. Geweldig. Echt lekker. Ja.
Hij is thuis een studio, een zolder die is helemaal opplakt als met AI-doorzen. Of ik weet niet hoe dat zien we werken. We Maar hebben in ons huis een studio voor mij gebouwd. Waar ik kan opnemen en oefenen. Momenteel is dat een soort appartement voor mij geworden. Omdat ik momenteel niet heel veel gelegenheid heb om... Ik hoef niet voor veel dingen te studeren nog momenteel. En ook zodra ik afstudeerde op het conservatorium heb ik ook gezegd van... Nu leg ik de boeken ook gewoon even weer in de kast. En nu ga ik even stoppen met meer en beter en oefenen en duwen. Dus ik kan thuis gewoon opnemen. Dus dat doe ik ook. Ja. En dus ik heb thuis gewoon de gelegenheid om lekker te spelen. Muzikant in hart en ieren. Zo begon ik. Ze eindigen kijk prachtig om die ontwut te jaren en te zien. Hoe die grote passie. En dat is drummen, muziekmeidje, bandjes, openpaard. Absoluut. Hooplol meidje natuurlijk. En uiteindelijk een mooie muziekmeidje. En we eindigen bij nog een laatste plaat van uw verzoeklijstje. Bij een nummer die ik absoluut net ken. Dus ik ben blanco in dit geval. Hugo Cano. Yes. What's the story? Dat is de componist. Ook een mediacomponist. Net zoals Hans Zimmer. En die heeft alle muziek gemaakt voor de serie JoJo's Bizarre Adventure. En dat is een serie die gaat over allerlei bizarre dingen. En maakt allemaal niet uit. Maar dat is de serie die mij een beetje door de corona-periode heen heeft gesleept. Weet je, dan kon ik gewoon dagelijks een afleveringetje kijken. En dan leidt het me wat af. En dan kon ik gewoon weer wat doorzetten. Terwijl ik mijn baan kwijt was. En thuis moest studeren en niet kon spelen. Dus gewoon, toen ik gewoon in een flinke downer zat. En dit nummer vooral, Stardust Crusaders, dat doet iets met me. En dat vind ik zo'n ontzettend vet nummer... dat ik ook mijn afstudeerconcert op het conservatorium ermee heb afgesloten. En er gewoon een heel arrangement van heb gemaakt. En omdat het gewoon... Het raakt me. En dat is fantastisch. Vind ik heerlijk. Gas. Dank u wel. Dank je.